Welkom allemaal. Als u hier bent voor de informatie over de vervanging van het veerkrachtviaduct, dan zit het goed. Mijn naam is Jerry Fruit, ik ben projectmanager van Rijkswaterstaat. Samen met de opdrachtnemer van Handen en Bankenvoer zijn we toelichting geven over de vervanging van het veerkrachtviaduct. De aanpak, aan jou het woord om in ieder geval gefaseerd ons verhaal mee te brengen. Prima, dankjewel. Ja, wij als Van Handen en Bankenvoort met ons regiokantoor hier op dit Barendrecht op het Nadergat. En best wel trots dat wij dit werk mogen maken. Begin van het jaar hebben wij al bomen gekapt, dat zijn het ook wel te zien. De passages verwijderd, eigenlijk gedaan om bouwruimte te creëren, maar ook om te voorkomen dat vogels rondom het bouwproject gaan nestelen bij die eraan gestoren. Aansluitend gaan wij voorzien in een tijdelijke fietsverbinding. Veerkrachtviaduct gaat eruit. Dus op de duur gaat deze eruit. Maar om te zorgen dat fietsers niet helemaal om hoeven te rijden en wandelaars. Komt er eigenlijk aan deze kant een tijdelijke fietsbrug gebeuren. Het is een brug vanuit een onderaannemer van ons Janssen-bridging. Vergelijkbaar met bij de Mineviaduct. Het is een brug met een doorrijbreedte van 3 meter, zodat fietsers gewoon elkaar goed kunnen passeren en tegenovergestelde richtingen elkaar kunnen passeren. Als de fietsverbinding helemaal gerealiseerd is en fietsers kunnen doorgang hebben, pas dan zullen wij het veerkrachtviaduct gaan afsluiten. En dat zal zijn zoals het er nu uitziet op 2 juni. Dan gaan we naar week 23 en 24, dan zitten we in het weekend van 7 juni tot 10 juni. En in die periode wordt de A15 zowel richting Borkum als richting Rotterdam volledig afgesloten. En hebben wij de gelegenheid om het brugdek ertussen uit te slopen. Daar hebben we dan dit weekend voor. En aansluitend aan het weekend zullen we ook de landrouten gaan slopen. Ja, als de landrouten gesloopt zijn, dan gaan we eigenlijk op dezelfde plaats de landrouten terugbouwen. Als de landrouten gereed zijn, dan halen we ons, wat ik zei, de schermpje halen we eruit. En dan gaan we de liggers leggen. Ja, het zijn 11 losse liggers, dus wij zullen dan aansluitend, als de liggers geplaatst zijn, zullen we ook van de 11 liggers één dek gaan maken. En dat dan heet eigenlijk, noemen wij het realiseren van de dwarspoorspan. Dus eigenlijk het samenkoppelen. Dat de 11 liggers één geheel gaan vormen en een sterk brugdek gaan vormen. Ja, aangeven, het zal een periode zijn van tussen de week 40 en week 48, dat we daar echt met de afbouw van de brug bezig zijn. En dan zitten we ongeveer eind november, begin december, is de brug gereed. Kunnen we hem weer openstellen voor verkeer op het moment dat alles op elkaar is. Zullen wij de bouwplaats opruimen en beginnen met ook de fietsbrug weg te halen. Ja, eigenlijk het omgekeerde proces van hoe we het op de heenweg, op de aanbrengen gedaan hebben. Dus het weghalen van de liggers en vervolgens het halen van de ondersteuning.